Bij de brand die om 2 uur hinnen ontstier rekt het net in verwoenen. Verschillende brandwachtkorpsen uit de regio worden oproepen naar de oostelijke industrieweg in Frencher. Er wordt al vlug opschaald naar een zeer grote brand. De brandwacht kan likwijls net voorkomen dat in een bedrijfshal verlengd wordt. Zoals het nu lijkt is het rechterdeel van het pand waar de opslag met name kan als verloren worden beschouwd. Er wordt nu nog ingezet om op een deel te behouden. Maar wordt zichtbaar hoe groot de skeer is. Het is net bekend hoe de brand ontstaan kon. Het zal iets te maken hebben, vermoed ik zelf, met installaties in het bedrijf. Maar ja, dat zal het technisch onderzoek uit moeten wijzen. Maar we gaan niet uit van onheil van buiten. In de hal waren vruchten verwerken die het bedoeld binnen van bijgelijks chocoladerepen of muesli. Een specialistische klus. Klanten van het bedrijf hoegen haar geen zorgen te maken hoe de levering. Ja, we moeten natuurlijk wel heel snel aan de bak om te zorgen dat we de klanten van onze specialistische producten dat we die tevreden kunnen stellen. Dus we hebben al contact gezocht met andere bedrijven in het buitenland om vervangende productie te gaan regelen. Bewoners aan de eerste kant van Frencher hier naar oorlijst van de brand. Ze troffen zwarte brandresten in haar tuin en stritten aan. Dat hier ik net verwachten bij mijn thuisleid. Zag ik bezaaid met zwarte rommel. Ik weet dat de voordeur uitgang ik het eerst net merken, maar toen ik weer omkwam, toen leidde er al rotzooi. En dat kwam daar voorbij. Ga ik direct in de wind zitten waarschijnlijk. Nou, de buurt is hier waarschijnlijk nog net. Ja, het is wel lukt. Alles zit weer in de hamer en het gaat nog in de container en dan ben je het weer kwijt.